De vernijde gasinstallatie maakt het biogas geschikt voor levering aan het Iepenbier gasnet. En hoe dat gas sprutsen, hield iets vaker klinkt het lood dat we in de toekomst compleet zonder gas kennen in de huizen. Maar dat is nou correct net het geval. Ja, maar dat is een fabel eigenlijk. Want van het gasouw, dat wordt een soort dropper. Maar wat bedoeld wordt, is dat we van het ier gasouw moeten. En dat je weet dat de huizen niet verwarmen worden, dat 3/4 van de energie die in het huis gaat, komt uit de gasleiding. Dus wij kunnen in een heel soort gevallen net niet eens van het gasouw. Bij de Iepening waard toch verschate partijen uitlijn dat biogas dus nog een grote rol speelt bij het oplossen van het energievraagstuk. Het bedrijf Biolease levert de nieuwe installatie en onderschroot dat verhaal. We hebben een prachtig netwerk in de grond lezen. Er zijn genoeg netbeheerders die zeggen van waarom maar wij van gas houden. Maar ja, dat is eigenlijk ongenuanceerd zoals het erop wordt in mijn beleving. We moeten juist ohne groene gas, want er zijn genoeg initiatieven om dat te creëren, hier. En dat groene gas is hartstikke nodig, want ik zie net dat wij al jaar van gas gaan. Biolease zorgt de komende 12 jaar voor het onderhoud van de nieuwe biogasinstallatie. Je kunt de komende decennia wel mooi vooruit. Dit wordt een van de oplossingen. Wat het interessante van biogas is, het wordt continu maken. Of het nou hard wordt of zacht wordt, of het is 's nachts, of het is overdag lucht. Biogas wordt altijd maken. Dus dat is een soort stabiele factor. Biogas draait altijd.